Goedemorgen, we zien nu in de buurt van Drachten en de wie het eerst nog gries en dampig waar en de wie het nog wat stoorrein. Ja, zodat het dan liek het, komt er net vol meer van terug. Het is echt zo'n grieze dag. Maar de verwachting is wel dat wij vanmiddag nog de zinnen krijgen en dan kan die temperaturen vanmiddag toch nog oprennen naar 11 graden. Zoals het nou staat, houden we ek joen en vannacht die opklarings en het bloot droeg. De wind houdt een wat del, die wordt matig uit het noordwesten en daarbij zak je de temperatuur naar zo'n 6 graden. En dan morgen hebben we een noordwestelijke wind, die is morgen wat minder krachtig. Een matige wind krijgt 3 of 4 uit het noordwesten. En het bloot droeg mijn afwissing van bewolking en zinnen. De temperaturen die komen dan te lezen tussen de 10 in het Waardgebied, 11 graden in de rest van de provincie en misschien 12 in het zuidesten. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Ik verwacht hier nooit iets waar. Ment je een dag ek met de zinnen erbij, een temperatuur van 11 graden en de wind zwakt tot matig uit het noordwesten. Dinsdag en woensdag komt de wind even uit het noorden tot noordwesten en dan krijgen we een temperatuur die ek komt te lezen om de 10 of 11 graden. In de nacht kan het weer even wat frisser worden, een graad of 3 in de nacht van dinsdag op woensdag. Maar woensdag en donderdag en vrijdag eigenlijk bloot het alle dagen droeg. We hebben uit en terug rond de verder zinnen, soms wat meer, soms wat minder, maar het bloot alle dagen droeg. Nog een vlokje verder.